Ben je nieuwsgierig naar je genetische aanleg voor obesitas? Mijn Medicijn heeft een obesitas-DNA-test die je kan helpen om je genetische aanleg voor obesitas te ontdekken. Hoewel obesitas een complexe aandoening is die wordt beïnvloed door levensstijlfactoren, speelt genetica ook een belangrijke rol. Hoewel het verband niet altijd voor de hand ligt, zijn genetische variaties in verschillende genen geassocieerd met een groter risico op obesitas. Maar hoe kunnen genen het risico op obesitas beïnvloeden? Het menselijk lichaam heeft mechanismen die de eetlust reguleren en de hersenen informeren dat er geen behoefte is om meer te eten, waardoor het gevoel van verzadiging ontstaat. Dit rapport analyseert genen die betrokken zijn bij deze mechanismen, die, wanneer gemuteerd, een persoon meer kunnen laten eten of, juist andersom, iemand sneller een gevoel van verzadiging kunnen geven. Dit rapport bevat ook genen die de snelheid bepalen waarmee vet wordt afgebroken en calorieën worden verbrand. En zelfs genen die aangeven of je kunt profiteren van beschermende effecten tegen obesitas bij het consumeren van een mediterraan dieet. Kortom, de genen die in verband zijn gebracht met een hoger risico op obesitas beïnvloeden 4 processen. Regulatie van eetlust, calorieinname, vorming van vetcellen, opslag van vet in vetcellen. Het hebben van deze informatie kan helpen bij het definiëren van levensstijl, dieet en bewegingskeuzes voor een betere beheersing van je gewicht.